Dit is niet de dierentuin van Stijn. Dit pensionado zit er al langer. Dit zit het niet meer zitten. Maar ja, het is wel een... En dan die cupjes die zo lang samen in de wind op en neer gaan. Het is een zeer bijzondere... toestand bij de familie Schepers. Misschien een beetje rustig praten, want zo dicht zijn we nog nooit bij tijgers geweest. Goedemiddag. Meneer Schepers. Je komt me bekend voor. Dat zeggen ze me wel eens dukker. Heb je ook enig idee waarvan? Ja, van de TV hier, Limburger. Het stukje. Wat je onderweg is dat. Heb je nooit gedacht, meneer Schepers, van die komen ooit nog eens een keer bij mij in de deur? Je bent nog een keer hier geweest en zo zijn uitgedacht en zo zijn uitgedacht. Nou, toen bestond het programma nog niet. Ja, een andere. Ja, ook nog weg bestond toen nog niet. Nee, Wees er toen bij jou in de deur geweest dan? ik geloof dat men al dood is. Frans. Ver vooral. Ja, dat gedaan. Hebben ze ook wel op filmpjes genomen hier. Ja, dit is al een hulentijd niet meer onder ons. Ver. Maar ja, wie reed je door de straat en wie dacht er van, wat is dit nou? Dierentuin. Ja, de dierentuin van meneer Dat Schepers. is hobby geweest. Gewoon niet meer. Je hebt geen plaats meer. Maar mag je die ook zelf? Jazeker. Dat heb je zelf gemaakt. En wie doet je dat dan? Ja, dat is zoals ze zeggen, een carnavalswagen met weet je gemaakt. Nou ja, Iserraam. En ja, dan nog kippengaas en papier maché. kippengaas, dan doe ik ze meer in de plaats van kippengaas. Afwerken. Goh, Jo. Die zijn al zeker 30 jaar staan die al. en welke was de eerste? Ja. De tijgers. En wat was de laatste? De flamingo. De flamingo. Dat vond ik de coronatijd. Is dat een corona flamingo? Jazeker, in de coronatijd gemaakt. En had je nog wat over van dat pot verf van de tijgers? Of is dat niet dezelfde kleur? Ja, nee, je moet er opnieuw gekleurd worden, want dit is de kleur dan wat ik moet hebben. Het is veel werk. Dat denk ik. Ik wou ze al een keer wit maken, maar wat is gewoon er weer verkleurd. Ja, witte tijgers schuiven ook, hè? Dat is toch wit geweest? Een tijd geleden. Dus om de zoveel tijd doet je ze een Ja, jas dus aan. om de 5 jaar. Ja, is het nodig, want de verf heel niet lang. Hey, en de pensionado hier hem dan ook? Dat heb ik ook gemaakt. Toen je met pensioen ging? Klopt. Wat heb je altijd gedaan dan? Ik ben kraammachinist geweest in de Havenstein hier. Dus je zoet altijd op grote hoogte. Jo. Wie hoog? 12 meter. Oh. Dat ging nog 42 jaar. Ben je dezelfde baas? Ja, eerst wordt 25 jaar gemeentehaven en 17 jaar wordt hij. Wordt hij het die haven overgekocht, zeg maar. Geprivatiseerd. En wat deed je met de kraan? Schepen lossen. Schepen, binnenvaarten, kolen, zuin, grind, van alles, erts. Of komt van alles voor. Is dit geen eenzaam beroep? Nee, van school naar boven. Radio erbij? Jazeker. Ja? Ja. Roeit open. Ja. Nee, ik vond het wel leuk. Dat heb ik erg gedaan. Nou, ik vind dat moest het kennen hier. Wat zei je nou, 42 jaar? 42 jaar heb ik gedaan. In die eentje, in zo'n hukje, de ganse dag, thermosflesje. Ja, als je worden, want ik heb een laasje oplaaien, dat is niks te doen met de kraan. Dus moesten met de laasje oplaaien. Dus ik heb het er maar erg gedaan. Nou. Ja. Is dat dan een, want ik zie ze tegenwoordig, zie ik ze wel eens dukker via de walkie-talkie met de kraanmachinist communiceren? Nee, niet meer. Dat is in die grote havens, Rotterdam en Antwerpen en die mee. Hier is het nooit geweest. Je moest het op het oog en anderen moesten op de scheep staan en wie zo ze moesten.
Dus anders was ze wel een keer op de kop verleden. Heb je nog steeds goede ogen? Nog immer. Ja? Mag niet klagen. Maar ga een bril nodig? Een leesbril. Een leesbrilje. Ja. Dus dat over het net. En wie lang zit je nou van de kraan af? Dat is van 2004 tot nu, zeg maar. Boah. Ja. Moet ik vroegen wie je oud je ziet? Ik weet het wel, in 70. Heb je nog gebroek kunnen maken van een VUT-regeling of zo? Hè? Jazeker. God, maar ja. Dat wordt goed geregeld. Goed geregeld, ja. In de gouden tijd worden, maar dat is ook niet meer. Nee. Nee, wie moet er waarschijnlijk nog heel lang doorwerken. Ja. Maar op zich is dat ook niet vervelend natuurlijk, als we een paar dagen in de week dit werk mogen doen. Ja. Hey, en die liefde voor dieren, hè? Heb je die altijd gehad? Altijd gehad. En waar komt die vanaf? Ja, ik vind het gewoon deren en als ik gewoon deren maak met nou, heb ik proberen nou te maken, dat is zo goed mogelijk. Maar ging je vroeger ook helemaal een dierentuin of zo? Nee. Nee, ik was een dierentuin gehad, maar we waren immer voor de natuur, zeg ik ben immer natuurwens geweest. Immer boete geweest, niet groen. Nee, maar dat is gewoon een hobby vond ik dat. Maar Ja. dan moest toch wel een beetje handig voorzien? Dat wel. Ook altijd hier met de hand gewerkt? Ja, alles. Ik heb gewoon eentjes, zeggen ze. Ah, zoals dit soort werk? Ja. Ja? En die veugeldeur, die staan in het houtje niet werk. Nou, maar ook de houtjes niet. Maar jij had het net even ook over carnavalswagens. Ja. Heb je ooit ook een carnavalswagens gebouwd? Nee, wel gevierd, maar niet geboet. Heel goed, heel goed. En dat vieren van carnaval, wie lang is dat doorgegaan? Nou, dat is toch al 24 jaar geleden. Nu zijn we gans rustig. Ik kan er wel eens kijken en luisteren. Maar meedoen, dat is het geweest. Hey, en woont je hier alleen? Ja. Ja? Nooit Ja. geen vrouw gehad? Ja. Ja? Ja. 43 jaar is ook weg. Gehemeld? Ja, in de hemel. Hoofd en kanker. Pas al uur veel weer. En wie lang zit je niet meer samen? Ja, 43 jaar zeg ik maar, dat is al 73, dat is het, ja, 14 jaar zeg ik. Oh, veel te jong. Ja, dat wordt niet nog gevraagd dat degene erboven zit. Ja. Dat vraagt er nog, zit die eerste geweest? Ja, nee. Nou ja. Maar verrek is lastig als ze zo lang samen bent geweest. Ja, joh. We moeten het ermee door, hè. We gaan gewoon door, zeggen ze. Maar je zegt net van, die erboven, die geeft er niks om, die rupsen wanneer het hem moet komen. Ja. Maar geloof je wel in God? Luister, zie je, ik ben eigenlijk, ik geloof in God, maar dat ik heel in de kerk loop, dat is niet zo geweldig. Sinds die patertjes dat met die kindertjes hebben gedaan, is mijn geloof een beetje weggegaan. Ja, dat weet wat voor gebeurt. Ja. Nee, ik zal het de hele dag in de kerk lopen. Hey, en terugkomend op het werk, jij haalt dat nog steeds in Ieren? Ja, joh. Ja, niet nu. Het is de Als het weer dadelijk weer eens wat ja, warmer is? ik heb geen plek meer. Ik moet een grote weg achter me hebben eigenlijk. Die heb ik niet. Maar heb je achter het huis ook nog? Ik heb nou jaren een zee. Een klein wievertje met een zee woont er, maar daar is niks meer. Dus ik doe het voor me alleen maar fietsen, sporten. Ik kwam eerst terug van de fiets en dan zat ik in de douche toch. Dus racefiets, renfiets? Rensfiets. Ja, toch al in de 60 jaar. Toch een paar duizend kilometer. En dan gaat je al op die gaat je 's morgens op paard? Nou, ik heb dus maar 2 uur gefietst. Voor 45 kilometer. Dat is genoeg. Voor middelleeftijd altijd, vind ik goed genoeg. Dus gezien de vette mens, Ja, tenminste, ik probeer fit te blijven. nou ja, je deed natuurlijk vroeger alleen maar zittend werk. Ja, maar ook fietsen. Sporten heb ik immer gedaan vanaf mijn 13e jaar. Altijd geweest.
heb van alles gedaan. Gebokst, gevoetbald, gezwomd, getennis. Meestal wat ik nu doe is fietsen en fitness. En boksen? Boksen hebben we 6 jaar gedaan. 6 jaar. Ook wedstrijden? Ja, 3. En toen had ik genoeg ervan. Ik kreeg te veel klappen. Moet ik dan ook vragen wie die 3 partijen zien afgelopen? Jawel, alle 3. Eén verloren, één onbeslist en één gewonnen. Maar nooit KO om. Nee, nog niet. En de neus ziet er nog redelijk goed uit. Nou ja, die groeit met de tijd, met die oren komt, die wordt die wat groter. Ik vond het leuk om nog even gesproken te hebben. Ik vond een leuk wordt geweest. En blijf fit en gezond. Proberen hè. Jo. Dat is niet, gooi je neer boven het goot voor je.